What the fuck? In Antwerpen opende de eerste Belgische alcoholpolykliniek de deuren. Hier krijgen jongeren nazorg na een drankgerelateerde spoedopname. De meest kleurrijke figuur die je hier zal zien, is Ivo van Kerkhoven. Beter bekend als de immer vrolijke Babeloe de Clown. Jij denkt waarschijnlijk van wat is dat hier voor een zotte bende? Maar weet je wat Babeloe denkt? Dat jij gisterenavond zelf een beetje de clown hebt uitgehangen. Ja, misschien een beetje veel dronken. Ja. Zeg, ken ik u niet? Heb jij rond uw 6-7 leuke mie gehad? Ben u waar eens van weg? Ja. Van 2008 tot 2015 toverde ik een glimlach op de gezichten van zieke kindjes als klinieklown. Een prachtige periode die helaas even op pauze is komen te staan bij een pijnlijke echtscheiding en een serieus drankprobleem dat daarmee gepaard ging. Maar vandaag pik ik de draad terug op, of in mijn geval beter de rode neus. En in dit geval niet als klinieklown, maar als alcoholpoly-klinieklown. Ja, ja, ja. Oei, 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 ja. Deze balken, dat zijn uw ambities. Deze balken, dat is uw gezinsleven. En deze balken, dat is uw drankprobleem. Deze twee gaan al heel snel laten vallen. En dan blijft alleen deze nog over. Schoink, schoink. Dat is minder spectaculair, hè, man. Geen glimlachje, niks. Ligt het aan mij? Een record is de eerste keer in een lange tijd. En er zijn wat zenuwen en het is wat vinden en wat zoeken en mogen. Dat is grappig, hè, man? Maar weet je wat er niet lachen is? Als je alleen nog maar met de fiets mocht, omdat je met je auto in de vangrails hebt beland. En alle 25 inzittende clowns. Zijn jullie ook beginnen drinken van een echtscheiding? Nee, het was op een kotfeest. En heeft de vrouw van uw leven op dat kotfeestje gepoept met uw beste kameraad? Nee, meneer. Nee, nee. Dan moet jij eens aan een bloempje rekenen. Maar de liefde is blind. Voordat Babeloe het goed en wel beseft, was ze weg. En Babeloe, zijn zakken zijn leeg. Joep. Leeg. Joep. Leeg. En Babeloe heeft pijn. Ja, vind je het een mooie giraf? Nee. Hoewel, Kenneth, jij wordt veel toffer toen je nog kanker had, weet je dat? Pak de Babeloe eens goed vast. De Antwerpse ziekenhuisdirectie reageert verheugd op het geslaagde experiment. Kenneth beloofde na het bezoek van Babeloe nooit meer een druppel alcohol aan te raken. En Babeloe stierf kort na de opname aan een hilarisch fietsongeval.